Voor ze onder de lakens kruipen, moeten de leerlingen zich wassen. Bij de meisjes zorgt dit voor een schok. De basishygiëne van toen is niet die van nu. Enkel gezicht, oren, hals en handen mogen 's avonds gewassen worden. Ja, wij zijn 3 weken lang niks mogen wassen. Renzi is dat niet. Ik heb gezegd... Gezicht, oren, hals en handen. Dat is alles. Iedereen klaar? En zoals het past in een streng katholiek internaat, wordt er voor het slapen gaan ook gebeden. Heilige Maria, moeder van ons, bid voor ons. Wees gegroet, Maria. Van genade. Maar er is duidelijk nog heel veel werk aan de winkel. In de naam des Vaders en des Zoons en des Heilige Geestes. Amen. Dus nogmaals, u houdt de handen boven het laken. En u kunt niet meer uit de kamer als er een behoefte dringend gedaan dient te worden. Dan gebeurt dat in de potten die boven op de kasten staan. En morgen vroeg neem je die dan mee naar beneden om te ledigen. Zo, slaap lekker. En dan volgt er gewoonlijk: dank u, meneer de directeur. Dank u, meneer de directeur. De eerste dag is hard en confronterend geweest. En het besef dat dit nog 3 weken lang moet duren, is voor enkele meisjes zwaar omdragen. Ik weet niet wat er is. Het is alles ineens, denk ik. Heimwee. Maar nu moet jij je sterk houden. En je gaat heel flink slapen. En morgen gaat dat beter gaan. Goed? Slaap lekker. Allee. Tot morgen vroeg. Alles lijkt rustig. Maar een plotse knal verstoort de nachtelijke stilte. Ben jij de dader? Nee. Maar het spijtige is dat ik jou ga beschouwen als de dader van heel de zaak. Jij bent de sigaar. De directeur heeft voor Dominique een pijnlijke straf in petto. Hij moet bij het Christusbeeld op zijn blote knieën en met zijn handen in zijn nek op een houten liniaal zitten. Een ouderwetse, maar doeltreffende methode. Wij zijn hier gans de nacht. En jij gaat daar blijven opzitten met uw armen in uw nek. Tot u de idee krijgt van eventueel te vertellen wie uiteindelijk de idioot met de bommetjes is. Ik kan niks zeggen, ik verraad mijn vrienden niet. Ik heb er geen problemen mee, de ganse nacht te zitten. Maar al snel beseft Dominique dat hij wat overmoedig was. Een hele nacht op een regel zitten is geen kinderspel. Het doet verschrikkelijk veel pijn. Precies of je bloed wordt afgesneden, zo'n mes dat precies in je knie zit. Ik heb van achter kramp in uw rug en uw handen. Ik vind te zweten en dan glijden die altijd uit elkaar. En ik heb kramp in je schouder van dat je die altijd terug moet klemmen. Ik denk dat ik gewoon wil zeggen dat ik het gedaan heb. Dat is het gemakkelijkste. Ondertussen maakt de echte bommenspecialist zich klaar voor een volgende ontploffing. Niet op die manier, dus. Doe het wel. U moet zich niet omkleden, u gaat blootvoets met mij mee naar beneden. En terwijl de meisjes al een tijdje braaf ingedommeld zijn, trakteert de directeur de jongens prompt op een nachtloop. En ik kan u garanderen dat het echt een zeer degelijke oefening is voor de zolen van de voeten. Ligt er mis vol stenen, het is met vol stenen. En vooral babbelen, dan blijven we lopen. Kom aan, jongens. Ondertussen dringt het bij Dominique steeds meer door dat hij aan het kortste eind zal trekken. Het is wel ongeveer een centimeter in die lat. Deze met schatten misschien wel winnen, maar dat is de oorlog nog niet dat hij gewonnen heeft. Een oorlog kan lang duren. En ook buiten haalt de directeur zijn slag thuis. Wat is het hier stilletjes 's nachts? Ongelooflijk. Kijk eens aan. Ik ga zo dadelijk uw dierbare vriend halen, die nog op het liniaaltje beneden zit. En als dat moet, kan er een volgende zijn plaats overnemen.
Slaap lekker. Maar ondanks alle straffen vindt Dominique het nog lang geen tijd om te gaan slapen. Hé, hey Gert, steek er nog eens een, hè? Moet ik dat echt doen, meneer? Ja. Dan moet je niet zeggen morgen van ja, Gert, neem alle schuld op jou, hè? Nee. Hey, ik kom hier lopen, hè. Hé, midden aan, hè, ja. Hey, niet naar hier gooien, hè. Nee, gewoon onder de tafel. Oh, fuck. Niet te ver. Nee, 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 nee.